Het aantal bloeddonoren in Nederland neemt nog heel niet oud. Jochen in 2000 nog 624.000 mensen bloed, nu ben dat er nog maar 370.000. Bloedbank Sanquin vreeg het donoren nou dat ze nog mensen weten die het mogelijk ik bloedje aan willen. Daarnaast krijgen ze het fysiek om vaker bloed te doneren. Zou wat voorkomen worden dat er een tekort ontstiert. Inderdaad is het een begin maken met de bouw van 54 wenten. Het gaat meest om recreatiewenningen onder de Dokkumerieën. Het plan Waterrijk Bedaad het nevens de projectontwikkelaar Kans van Slag in. Ik al is nog maar 20% van de wenningen verkocht. Het Dorpsbelang Bedaad zocht het plan als een belangrijke injectie voor de gemeenschap. De pinautomaat op een jouwer dat 2 weken geleden een plofkreeg oppleegd waard, komt net weer om. Dat zei de eigenaar ING. Nevens de bank heeft de jouwer genoeg om 2 oren opnamepunten in het plak. De dierders van de plofkreek ben nog heel net voen. De kreek wordt een grote ziekenactie opstarten. De auto van de vertochten wordt voen bij een camping in Reehel. Joen en vannacht opklaringen en bevolking en het werd stol vergraben. Morgen een soort bevolking, nog wel droeg en een gratis njontje. De noordenwind is dan matig en vrij krachtig.